It's in Dutch. In the future we'll be doing these in English. Onderwerpen. Routetijdtabel voor herstel democratie. Prioriteitlijst bestuurlijke acties 2022. Reglement van orde van de Elandsraad. De Elandsraad van het Openbaar Lichaam Sint-Eustatius. Gelezen de motie van de Elandsraad van 23 december 2021 inhoudende dat de Elandsraad en de regeringscommissaris wegens het ontbreken van consensus niet tot een duidelijke pad met betrekking tot de restauratie van democratie op Sint-Eustatius komen, waarbij besloten is om onafhankelijkheid mediatie te zoeken ten einde partijen dichter bij elkaar te brengen. Constateerde dat deze motie met hieronder aan te geven positief resultaat is uitgevoerd. Gelezen de motie Ozutoch DD 13 juni 2020, inhoudende dat terugkeer in fase naar volledige democratie, verhoudingen ook gepaard moet gaan met duidelijke mijlpalen in de tijd. En dat in overleg met de Elandsraad een routetijdtabel moet worden opgesteld voor terugkeer naar reguliere bestuurlijke verhoudingen. Gelezen de motie Wuiten CS DD 25 april 2022, inhoudende het verzoek aan de regering om het proces van het herstel van democratie op Sint-Eustatius te versnellen en de Kamer te informeren over de uitkomst van de mediatie met een meetbare routetijdtabel, inclusief de specificatie van de fasen, criteria en middelen en daarbij als uitgangspunt te hanteren dat na de Elandsraadverkiezingen in maart 2023 minimaal de bevoegdheden voor de Elandsraad conform fase 2 zijn hersteld, tenzij er redenen zijn die dit verhindert, waarover de Kamer dan tijdig zal worden geïnformeerd, met in acht nemen van het wet herstelvoorzieningen Sint-Eustatius.